The things you're about to hear are the powerful inner thoughts going on inside the mind of a champion. And this is the inner symphony of greatness, the epic soundtrack of success. I was born a champion. Greetings, Earthling. Bottom of my lungs, a nigga be blowin', spittin' this game. Coming up on you from the south, the ATLians ain't changed. Cooler than most players claim to be. A nigga that from the A-Town C, the home of the bank head bound. Cabin to road in other city streets, enough of the virality. Fallacy, but if we speak, not fiction. Keepin' up pullin' your guards, lickin' the Jerry Curse, you bitches. Every time I rhyme for y'all, I'm looking to prove a point. Kicking a freestyle every now and then, but mostly after joint. See how I smoke good, cause see it go good with them flows. Why? The nigga the B.I.G. like Tony Rich, nobody knows why. But me and my folks, cause y'all niggas joke just like the Joker. I'm sick of these whack-ass rappers like I'm tired of holes and chokers. Who them boys that be having a crunk every occasion? This side niggas dustin', that side niggas lacing. But in the middle, we stay calm, we just drop bombs. Asking where we come from, South Coast slums. It's just two dope boys in a Cadillac. It's just two dope boys in a Cadillac. It's so sucker MC stepped up to me. Challenged Andre to a battle, and I stood there patiently as he spit and stumbled over cliches, so-called freestyling. Whole purpose just to make me feel look. I guess he wild, and I say, look, why I ain't for that fuck shit. So fuck this, let me explain only child style so you don't miss. I grew up to myself, not round no park bench. Just a nigga busting flows off in departments. Now who them boys that be having a crunk every occasion? This side niggas dustin', that side niggas lacing. But in the middle, we stay calm, we just drop bombs. Asking where we come from, South Coast slums. Just two dope boys in a Cadillac. It's just two dope boys in a Cadillac. It goes Bronx to the Fleetwoods, Coops to the Bills. Haters are bolting all these flows, we having a player chill. In this atmosphere, this ain't no practice here, we cutting the boo now. I'm doing you at the house and throwing you out because I'm due now. Don't you love the way we claiming bankhead, stankhead? Looking around the swatch for the herb that's never tainted. Fainted when you heard the bourbon serving on the block. And all you biting individuals need to check yourself and stop. Yeah, tight like nuts and bolts, less than hoes that get evicted. I'm dealing with queens in my castle, ain't worth it to risk it. Now tricks be looking at me like I'm they way about the projects. Can't put you on my payroll. And no, I ain't got no Rolex or no diamond at the exit with a sign saying we a rapper fool. My face is balled up cause I ain't in a happy mood. While my partner got the squeegee and the Windex. Cause somewhere in my life I done went wrong just like a syntax. Error, bring the terror to your dome like P.E. Gonna finish this out because this beat a free style. Now who the boys that be having it crunk every occasion? This side niggas dustin', that side niggas lacing. But in the middle we stay calm, we just drop. Politie, mag ik even papieren zien? 2:30. Goedemorgen, ouwe. Ben je er klaar voor? Ik mag nog niet naar binnen. We gaan even lekker sporten. Je mag een kwartier van tevoren naar binnen. Nee toch? 5 minuten? Ja. Mag een kwartier? Nee, een kwartier. Kwartier van tevoren. Ja? Een kwartier daarna, ja. Ik dacht dat hij altijd kwartier tot een kwartier daarna. Oké. Nee. Vanaf 5 minuten daarvoor. Ben je er klaar voor? Ja. Mooi man. Lekker sporten, zien jullie zo. Zweet door 7 kilometers. 23:25 tijd. Bijna 1:30. Vacuüm tegenwoordig geweest, dus dat wil ik wel onder de knie hebben. Ja joh, we zijn goed op weg man. Fuck balance, want dit is niks voor mij. Hey, luister dan. Ja joh, weet je. Merk weer allemaal heen en weer. Ik was bij, hoe heet dat, bij de Turk. Ik wou ook hamburgers halen. Ik dacht, ja, gewoon even 3 hamburgers, weet je. Beetje cheddar kaas eroverheen. Gaan even lekker goed eten en zo. Maar ja, ik had ook rundervet nodig. Op eindstand kwam ik uit op fucking, wat was het man?
18 euro of zo. Weet je, die hamburgertjes zijn een euro. En toen zeiden ze, ja, 6 voor 5. Nou, ik had zoiets van, ja, dat is goed joh. Maar ze zagen er eigenlijk niet meer zo goed uit, weet je. Maar ja, ik moet ook een beetje zo leren nee zeggen. Want ik had het net ook. Ik stond verschut, jongen, in de Lidl. Lekker mijn dingetjes graaien, weet je. En ik kom bij de kassa, wat denk je? Geweigerd, saldo tekort. Geen saldo. Nou, dan sta je verschut, jongen. Hele rij mensen. Ik zeg, nou, haal er maar wat vanaf, weet je. Het was iets van, wat was het, man? 18 euro of zo. Maar volgens mij had ik dat gewoon. Want ik dacht dat ik iets van 39 euro nog had, weet je. Dus ja, min 18. Dat is, hoe zeg je dat? 18. Wat zeg ik nou? 11. Zeg ik dat nou goed? 38. 28. Snap je? Dus ik was een beetje aan het uitrekenen, toch? Dat doe ik altijd. En weer ging die niet, weet je. Dus ik had zoiets van, ja, klote man. Moet mij dit weer overkomen, weet je. Hoi man. En dus ja, ik een beetje onder de spanning en zo. Maar ik ben ook een soort van, ik weet niet man, die wisselwerking, die vrouw van de Turk, weet je, die raakte maar. Dus mijn dakkie ging een soort van weer omlaag of zo. En daarnet ook, weet je. Maar dan zit je hoog toch? Dat zijn snatchers. Weet je. En dan kom je de Lidl in, ja, dan zie je al gelijk, je bent te sterk in die wisselwerken, moet je weer gaan lopen ontspannen en shit. Ik heb best een pleuris, ik ga gewoon lekker zelf naar de gym, weet je, omhoog te gaan. Maar ja, dat is gewoon gekloot. Balans is niks voor mij, vakbalans. Maar in ieder geval, dus ik zeg zo, hebben jullie wifi, kan ik even kijken, weet je, misschien is er wat afgehaald van mijn bank. Dus ik kijk, wifi, die ene keer doet hij het, de andere keer doet hij het niet. Nou, ik stond daar echt iets van vijf minuten met die wifi te kloten van hem, weet je. En op een gegeven moment krijg ik zo'n brugjes, dus ik had zoiets van, ah, nou doet hij het, man. Ik kijk, er stond er nog iets van 9,50 op. Dus ik ga terug, ik zeg, nou, het is gelukt, mevrouw. We kunnen voor 9,50 boodschappen doen. En dan heb ik allemaal weer lekkere dingen genomen. Ik zag van die proteïnebars. Ik denk, ga dat een keer proberen. Waren 50 cent per stuk, wel goedkoop. Maar pak je er gelijk 4, weet je. En dan zit je toch op de 2 euro, man. Nou, dan is het ja, een paar dagjes wachten, joh. Ik denk, hoe lang? 17e, 19e krijg je meestal die teruggave van de belasting. En dat soort dingen. Ziekenfond, weet ik veel, man. Maar in ieder geval, we zijn hier bij mijn huis. Ik ga even lekker eten. En dan, ja, wat gaan we daarna doen, man? Ook even lekker douchen en zo. Misschien even een boekje lezen, maar ik weet het niet, man. Maar we gaan het zien, we gaan het zien. Beter gebeuren hier, geen klote dingen, man. Ja. Was wel in één keer gespannen net, weet je. Dat is niet leuk hoor. We gaan, maar ik heb er wel wat op gevonden. Gewoon blij doen, weet je. Gewoon die liefde. Hey. Hi. Gewoon die, hoe zeg je dat? Die liefde eruit pushen, weet je. Nou, we hebben weer allemaal wat dingetjes gehaald. We zijn weer voorlopig zoet, toch? Kwam nog mijn schoonzusje tegen in de gym, man. Met een haarzusje. Hey! Gaat het goed. Nou, fietsje, ga helemaal even in. Hey, je huisje. Ja.
ook nog steeds die gewichts. Vest in mijn tas, die ga ik even lekker afdoen. Vandaag staat op het menu een spinazie shake. Ik heb hamburgers en dan gaan we van de ja, gewoon patties met kaas. Weet je, ik ga hier die merg eruit halen. En ja, man, dit is mijn crack, man. Rundervet. Kijk eens, fucking groot stuk. Zal ik hem namens mijn hand leggen? Lekker, joh. Dat zijn goede dingen, weet je. En ik pleur. Ja, ik ga vandaag wel even goed eten. En daarna ga ik een 24 uur dus vast doen. Ik ga even dat proberen. Ik heb lychees gehaald. Ja, ik zag ze liggen. Ik moest meteen denken aan mijn kinderjeugd, weet je. Jeugdcentrum, man. En mijn moeder die haalde. Toen woonden we in Den Haag aan de Oosterhessenstraat. Op de Luiweg, weet je. Ja, wat een mooie tijd, man, daar zo. Echt een mooie tijd. Ja, toen dacht ik een beetje. Ja, daar heb ik het nog wel een keer over. Maar ik ga me even hier focussen op dit. Ik moet natuurlijk allemaal snijden en zo en dat soort dingen. Dus ik kom zo terug, ja. Onthoud het even wat ik net heb gezegd, weet je. Die periode, ja, ik ga daar even een keer over praten. Maar die periode toen ik jong was en daar zo in Den Haag. Is ook wel een mooi gesprekstofje. Ja. Halve litertje spinazie. Er zat iets van 100 gram spinazie in. Duw ik mijn kokend water. Heb ik op 400 zet. Dan is hij precies op 500. Patties. Hartjes en lever. Ik heb zelfs dingen ertussen zitten. Maar merg. Beenmerg ergens. Dat moet ik hier ergens hebben. Maar ben ik even voor je aan het zoeken. Maar ik kan het even niet vinden. Nou, kom zo wel boven. Nou, patatjes. Avocado, een lekker banaantje. En eet smakelijk. Ja, hier een stukje been, maar ik had er net wel eentje op. Maar er zit dan. Ja. Er zit dan in dat bot. Weet je. En dat doe ik dan gewoon erbij. Maar als je dat in je mond doet, is zo zacht. Dan zie je, zit er echt veel voedingsstof in. Ja, echt gewoon heel zacht. Lekker, man. Vroeger als kind. Ja. Voor je dat natuurlijk een beetje. Ik weet niet, man. Het gezicht van sommige eten en zo. Ik ben echt van, nou, dat moet ik niet hebben, weet je. Maar een beetje doorkracht wat je voeding mee doet. Ja, nu ben ik er wat dom op, man. Ja. Helemaal hier, weet je. Ja. Ik ben altijd trouwens wel makkelijk eten geweest, man. Als kind al. Ik heb echt problemen mee. Maar. Ja. Dank je. Goeie dingen, man. Ga ik denk ik toch even misschien een middagdichtje doen. Of zoiets. Even kijken hoe het loopt, man. Wel echt lekker, jongen. Zo. Even een slokje van mijn zeef nemen. Van mijn spinazie-zeef. Ja, ik heb wel lekker gesport vandaag. Goed ook, weet je. Ik ga een shirtje drukken van Fuck Balance. Ik had een kleine movement daarvan gemaakt. Gewoon een filmpje, weet je. Maar ik heb toch die filmpje niet meer, dus. Dan had ik hem er hier op gedropt. Dan ga ik een shirt laten drukken, denk ik.
bij mijn broertje. Hij doet dat. Met een yin-yang teken erop. En dan heb je zeg maar zwart-wit toch. En dan die kleine witte balletjes. In plaats daarvan zet ik dan vakbalans. Ik denk dat ik dat ga doen, man. Het is wel machtig, hoor. Zo, hè. Ik heb natuurlijk weer genoeg vet. Ik heb een extra gegooid, maar uit die hamburgers komt ook heel veel. Moet je kijken hoeveel erin zit. Dat is veel, hoor. Kijk. Wat er weer liggen, hoor. Dat is wel veel. Nog niet? Ja, dat doe ik niet. En die selakaas, die is ook best wel machtig, man. Merk ik. Morgen door eten, want ik ga 24 uur vast doen. Morgen. Vanaf de Holocaust. En dan ga ik even niet eten, weet je. Dus daar. En ik ga mezelf ook trakteren op mijn. Even wat daar. Griesmeelpap. Ik zag deze liggen in de winkel. En dan moest ik aan onze tijd denken in Den Haag aan de Leiweg. In de Oosterhesselenstraat. Die kocht je altijd van mij, die lychee. Vond ik altijd leuk, lekker, weet je. Daar heb ik mooie herinneringen aan. Dankjewel, man.